Geluk is te koop, want geld maakt toch gewoon gelukkig. Het persoonlijke welzijn van rijkere Nederlanders is hoger dan dat van minder rijke Nederlanders. Dat blijkt uit een groot onderzoek naar welzijn in Nederland van het Centraal Bureau voor de Statistiek dat vandaag verscheen. Matthijs Bouwman, er is dus verband tussen geld en geluk? Ja, geluk. Het woord gebruikt het CBS zelf liever niet. Die hebben het over persoonlijk welzijn. Ja. Die hebben daarvoor ook een persoonlijke welzijnsindex opgesteld. Dat klinkt al een stuk objectiever natuurlijk. En ze zijn jaren bezig geweest met deze nieuwe methodiek om dat allemaal te meten. In Nederland veel enquêtes gedaan. En als je kijkt naar de relatie tussen inkomen en geluk, dan valt een duidelijk verband op. Dat geven ze zelf ook toe. De armste kwart van Nederland zie je hier links staan. Daarvan is het iets meer dan 40% van de mensen die zegt, ik heb een hoog welzijn, oftewel ik ben erg gelukkig. En als je dan naar rechts gaat, zie je elke keer een kwart erbij van de Nederlandse bevolking. En totdat we aankomen rechts bij de rijkste kwart van de bevolking. En daarvan zegt ruim 70%, ik ben gelukkig. Maar goed, dit is gefocust op inkomen of op vermogen. Er zijn veel meer dingen. Ik zal ze allemaal inkoppen. Gezinsleven, familieleven, vriendenclub, verenigingsleven. Ja, je maakt wel een beetje zorgen voor ooit nog wel gelukkig wordt. Een plek onder de zon, zoals het zo mooi heet. Dat is ook allemaal naar gevraagd. Ja? En dat speelt ook allemaal een rol. Maar dit effect speelt ook. Maar inderdaad, degene die gelukkig is iemand die in goede gezondheid verkeert. Dat is de allerbelangrijkste factor. Die contact heeft met vrienden, familie en buren. Die betaald werk doet. Dat wordt ook gevonden als een bepalende factor. Een vervuld leven. Koopwoning. Mensen in koopwoning zijn over het algemeen gelukkiger dan mensen in een huurwoning. En die zich minstens één keer per week in het verenigingsleven stort. Dat helpt ook. Een zangvereniging moet je dus gewoon opblijven, Bart. Wat zijn verder factoren die een rol spelen? Man, vrouw, maakt het nog uit waar je woont in Nederland? Ja, maakt allemaal uit. De vraagstelling heeft dat allemaal meegenomen. Je moet een man zijn uit Drenthe om gelukkig te zijn. Drentenaren zijn wat gelukkiger dan mensen uit Flevoland bijvoorbeeld. Vrouwen die melden een minder hoog welzijn dan mannen. Je moet niet drinken, helemaal niet. Als je beetje drinkt, ben je al iets ongelukkiger. Als je veel drinkt, ben je nog een stuk ongelukkig. Je moet niet te dik zijn, maar gelukkig ook niet te dun. Dat is ook niet goed. HBO of hoger opgeleid. En minstens een paar keer per jaar op vakantie. Nou ja, daar speelt het geld weer een rol. Ja. Dus ja, leeftijd is ook nog belangrijk. Ergens. Maar is dit er ook, je hoort ook dat het geluk relatief is. Als je zelf een mooie auto hebt, dat je dan gelukkig bent. Maar als je dan ziet dat de buurman een nog mooiere auto koopt, dat je dan opeens minder gelukkig bent. Dat is een effect wat zeker werkt. Dat hebben ze hier niet uitgezocht hoor. Ze hebben daar niet naar gevraagd. Maar dat is wat je in het bredere geluksonderzoek, want er zijn meer onderzoekers die hiermee bezig zijn, wel ziet. Maar toch is er ook een absolute waarde van geluk. Het betekent, het zijn veel mensen die zeggen, op een gegeven moment zie je tot de 50, 60, 70.000 euro neemt je geluk toe met het inkomen. Maar daarna buigt dat effect af. En of je dan nog een keer 50.000 verdient, ach, dat maakt eigenlijk niet uit. Dat is lange tijd de consensus geweest onder economen. Die tweede of die derde miljoen die je wellicht ooit verdient. Nee. Ja, dat was lange tijd de consensus. Eigenlijk vanaf de jaren 70 tot aan zo 2010, 2011. Toen kwam er een baanbrekend onderzoek van de University of Michigan in 2012. Die hebben alle landen bekeken. Die hebben alle groepen binnenlanden bekeken. En die komen uiteindelijk erop uit. Er is geen verzadigingspunt. Ook als je al heel rijk bent, ook als je buren wel of niet rijk zijn, en je gaat toch weer meer verdienen, dan word je gewoon toch weer wat gelukkiger. Dus het heeft geen einde. Hoe doen we het vergeleken met andere landen? Nou, dat is een mooie. Achter in het rapport van het CBS vond ik een staatje van Eurostat. En ik wist het niet. Ik wist dat we redelijk gelukkig waren. Maar we zijn het gelukkigste land van Europa. Nergens is zo'n groot deel van de inwoners, meer dan 80%, die zegt gelukkig te zijn of meestal gelukkig te zijn. En je ziet het hier, de Denen houden ons nog bij, de Duitsers al een stukje minder. Italianen is al meer dan de helft, zegt niet altijd of meestal gelukkig te zijn. En ja, bij de Grieken, die zijn natuurlijk wel terecht ook behoorlijk. Maar zijn wij dan ook rijker dan de Denen en de Duitsers? Nou, wij zijn ook natuurlijk een van de landen met het hoogste BBP per inkomen. Ja, als je het zo vraagt, inderdaad, we zijn ietsje rijker dan de Duitsers. Misschien sinds de laatste 3 jaar niet meer. Maar ons inkomen was altijd hoger per hoofd dan de Duitsers. Maar we wonen ook natuurlijk vaker in Drenthe dan de Duitsers. Dat is ook zo. Ja, maar die Duitsers hebben natuurlijk ook een mooie provincie. Nee, natuurlijk. Mooie landelijke gebieden. Dus je moet het niet zo ad hoc bekijken. Okay. Dat rapport wat ik noemde heeft al die dingen doorgekeken. Dat rapport uit Michigan. En die komen uiteindelijk tot de conclusie, ja, geld maakt gelukkig, maar ook oneindig gelukkig. Als je maar oneindig veel geld hebt. Dankjewel.